Daar zijn we vandaan gekomen. Even door de jungle. Daar is het water. Een van de grote eilanden hier al. Kom Iris aan. Met Kat. Hé, hey, poedepoesie. Ik zie de staart linksom van mij. Ja, hoppa. Nou, dan zit de andere kant. Lijkt net of je in één keer in Afrika zit hier ook. Ontzettend warm en ontzettend droog. Ja. Maar, weet je wat cool is hier? Voel eens bij omloop. We moeten geen tent meenemen. En geen slaapmatje, want je kunt allemaal slaapmatje. Ja, het is heel zacht leggen dit. Ja. Het droge mos. Daar kun je 's nachts gewoon liggen. Ja, maar ook je tentje, weet je. Het is geen hol die je ziet hier ook. Waarom zijn we gisteren hier niet heen gegaan? Ja. Omdat ik gisteren eigenlijk dat eiland is ook heel tof. Het is allemaal heel tof. Ja, dit is ook wel tof hier zo. Wil jij hier vannacht blijven? Ja, ken. Ook zo, weet je nog een mooiere plek? Ik denk het wel. Dit is ook wel heel mooi. Nou, als je een andere plek weet, jij weet de weg hier. Het is jouw paasweekend. Oh nee hoor, met jou? Nee. Ja oké, okay, maar jij kan mij dingen laten zien. Hier staan die pluisjes wat jij net in je hand had, of niet? Toch? Nou, als kind zijn, dan kan ik dit nog herinneren. Maar ze zien er toch heel anders uit. Ja, deze wel, ja. Ze zien er anders uit. Ja. Er waren nog geen blaadjes, tenzij die opgegeten. Nou, dat was als kind zijn er zo leuk om te blazen. Ja. Oh. Het lijkt wel Afrika, joh. Vooral met die warmte. Is die voor jou? Nee, ik ben niet zo iemand die dit aangetrekt heeft. Nee. Nee, ik ook niet. Hé, hey, ik zal het ook niet aantrekken. Oh. Het is een beschermd boomsoort, hè? Al mijn leven lang. Oh, dit is een wilde. Dit. Oké. Okay. Zie je aan het schors hier. Dit, dat is goffer. Het goffer is wild, dus? Ja, dat is wild. Hmm. En die anderen zijn helemaal wit. Weet je wel, eromheen. Gaaf. Ja, precies. Heel. Ken je in het voorjaar, hè? Die tammen. Als je een gaatje erin maakt. Ja? Kun je de sap eruit halen. Van die wilde? Ja, nee, niet van die wilde, van die andere. Van tammen? Ja. Maar daar ga ik niet meer over vertellen, want ik moet mensen niet te nieuwsgierig maken. Als je dat fout doet, dan maak je de boom kapot. Maar je kan dat doen, hè. Je kan dan nou ook een stopje er weer in drukken. Ja, dan je moet een heel klein gaatje maken, ja, waar het buisje in past. Cool. En dan beschadig je de boom niet mee. Oh, nee. Maar ja, als je niet weet... Hier hè? Is, als dadelijk de schemering is, dan zijn hier geen 5, dan zijn hier geen 50, dan zijn hier geen 500, maar 500 miljoen muggen. Oh. Dit is echt, ik weet niet, ze komen uit het mos of zo. Ik weet niet waar ze, maar ik weet nog wel dat ik hier was toen met die ex van mij. Ze hadden we ook hier gekampeerd. En ik zweer het je. Hij had gewoon 20 muggen op zijn ene bovenbeen en 20 armen op die andere. Nee. Dus het is hier behoorlijk heftig met muggen. En als het hier niet waait... Nou, jij zit helemaal ingepakt. Nee, we gaan naar die andere plek. We gaan gewoon even kijken, als het altijd nog terug. Ja joh, fuck muggen. We gaan sowieso daar naar het restaurant of daar naar het restaurant. Toch? Ik vind muggen gewoon shitbeesten. Ik ook.
Ik hou van insecten, weet je wel, maar muggen. Ja, nee, dat is een ander verhaal. Kijk, zie je? Wat is dat? Dat is een boot. Ja, verdomd. Maar als ze willen, kunnen ze ons zien. Ja. Oh, mag je hier ook niet komen? Nee, mag nergens komen. Jezus, Mina. Ja, het enige eiland waar je op mag komen is het eiland wat de noordkant oever van de IJssel is. Maar ja, aan de ene kant, ja, met alle begrip, weet je, kan ik ook wel een beetje begrijpen waarom je hier niet mag komen. Want, als je ziet nu al vuilniszakken. Ja, vuile zakken, inderdaad, wat mensen tyfuszooi achterlaten. Aan ja. Die kant laten die mensen dat achter. Ja, nou, dat is ook... Daarom wil je daar ook niet lopen. Nee. Het is trouwens daar nog... We kunnen wel een stukje lopen. Ja, maar daarom zeg ik ook van, weet je, als je dit toelaat, dan wordt het gewoon vernietigd. Dan wordt kapot gemaakt hier. De luiheid van de mensen. Oeh, dat is een grote boot, hè. Ja, het lijkt wel of die stil is gaan staan, of is dat een ander? Ja, daar, maar daar ligt er ook eentje, hè? Ja, met die masten bedoel je? Die heb ik net al gezien. Ja, inderdaad, die masten komen er bovenuit. De vissersmasten. En daar ligt ook nog een mastje. Nou, het is hier zeker warm. Fucking. Ja, maar vanavond ook, hè? Volgens mij weer kaatst het via die grond of zo. Ja. Via dat mos of zo. Absoluut, absoluut dat het hier weer kaatst. Die zie je niet voor niks, zo'n droog wasteland. Keurig droog de spul, hè? Keurig droog, ja. Mooi, hè? Zo, En hier loopt ook genoeg rond, hoor. Van hertjes en zo. Genoeg. Het is echt keurig droog. Of we aan het einde van de zomer zitten hier. Nou, of op de mindere dagen in de zomer. Kijk, als je toch onder de mindere dagen in de zomer en je gaat in de hoek zitten waar er geen wind is. Maar ja, weet je wat het is, hè? Wat je al hebt. Zoals we daar op dat strand het glas zagen leggen. Als je dat hier zou gebeuren, ja? Dan heb je binnen kortste keer heb je brand hier ook. Zo. Met dit spul en dan met glas. Ja. Hey, dat werkt als een vergrootglas. Ja. Ja, maar dit is echt heel droog. En dit is gewoon, dit is heel erg brandbaar, dit. Ja. En overal waar te veel mensen komen, wordt het vernietigd. Ja. En als ze dit toelaten, wordt dit ook vernietigd. Het is nu eindelijk een keer een beetje aan het creëren. God, het is wel mooi voor een camping hier ook. Die eilanden bij Harderwijk, die zijn ook zo heerlijk. Maar ja, ook weer zo'n camping, alles wordt kapot gemaakt. Joh. Mensen hebben. Mensen veel mensen hebben weinig respect voor de natuur. En ook is het heel vaak van niet wetend. Dingen doen van niet wetend, weet je wel, omdat ze gewoon niet weten. Waar ze mee bezig zijn. Ze hebben totale ballen, de verstand niet van de natuur. Ik heb op televisie gezien, dat ga ik nu ook even doen. Ja joh, toch, leuk, want ik ben dit weekend buiten, dus dan kan ik dat even doen. Kijk maar op kampeerplekken, weet je wel, wat daar gebeurt. Hakken ze een boom om en dan zeggen ze, ja maar die boom was toch dood? Ja. Maar dat is voor de spech, heb er wel wat aan die dode boom. En als je het dan uitlegt, dan zeggen ze van, ja, oh ja, dat is zo. Ik zeg, ja, dat is allemaal niet wetend. Denk eens even na. Ik ga of gaan we met een bijl in de boom lopen hakken?